Het steunpunt landschapsbeheer is er niet alleen voor informatie en materialen. Ook worden er workshops gegeven. Onder meer over hoe je een zeis moet gebruiken. En dan nog is het soms lastig, zeker als de cursist twee linkerhanden heeft. En zo moet het dan. Ja, het is een beginnetje wat ik aan het maken ben. En je ziet dat ik heel mooi en kort kan zeizen zo. Het gras wordt ook meteen aan de kant gelegd. Wat is het geheim? Het geheim is dat je de zeis moet laten snijden. Dus ik ga niet hakken zoals ik dat met een bijl doe. Ja. Maar je ziet dat ik die zeis heel zachtjes langs de... Ja, zachtjes. Dat je vooral door de snelheid zeg maar, het gras snijdt. Maar het lijkt zo simpel. Is het ook. Ja? Maar toch moet je daar een soort van cursus voor geven of krijgen. Of, Je mag het proberen. Ja, is het oké. Je hebt de slag gezien hè. Ja. Dus de zeis aan de grond houden. Ja. Je maakt min of meer een beetje een halve cirkel. Je pakt steeds 5 centimeter per keer ongeveer. Ja. En als je een slag te gulzig bent geweest, dan blijft het gras staan. Oké. Dan moet je dus ietsjes minder grote slagen maken. Voel het wel, Sander. Je mag het eerst voelen. De eerste keer zal het niet meteen goed gaan hoor. Het puntje moet gemener. Je mag het puntje gemener laten snijden. Werkzaam hè? Maar als je je benen een beetje meer zo neerzet, ja, dan sta je al dichter bij de grond en dan ga je eigenlijk, net alsof je gaat poepen zeg maar, ga je die slag maken. Bij elke slag voel je wat er goed gaat en niet goed gaat. En dat wat goed gaat, dat onthoud je, dat neem je mee. Wanneer wordt er gekozen voor een zeis, Jan? Wat zeg je? Wanneer wordt er gekozen voor een zeis? Ja, we willen eigenlijk bij natuurbeheer zeggen, die vrijwilligers die weten vaak precies waar hele mooie vlindertjes zitten. En als je dan dat goed kan, dan kun je dat heel kort maken, dan ligt het gras mooi in die kant. Dat gras dat halen we ook op en daarmee verschraalt de bodem wat. Ja. Daardoor komen er naast gras ook allerlei mooie bloemen te groeien en dat vinden die vlinders dan weer fijn. En het is ook goed voor de conditie, dat heb je misschien gemerkt. Hoor je mijn eigen? Nou, ik snap dat er een cursus wordt gegeven voor het zeizen, Jérôme. Maar moet ik ook nog leren zagen? Ja, het zagen lukt vaak wel, maar de theorie van hoe snoei je een fruitboom goed is wel iets waar wat meer bij komt kijken. Want het is een boom die al duizenden jaren door ons gecultiveerd wordt. Dus als je die op zijn natuurlijke manier laat groeien, dan wordt het echt een wirwar van takken. Ja. Dus als mens moeten we daar toch een beetje in sturen om ervoor te zorgen dat we punt 1 een gezonde boom houden die lang overleeft en lang fruit geeft. En je wil eigenlijk ook natuurlijk een beetje hoeveelheden fruit. Dus zeker de kern van zo'n boom wil je graag zo open mogelijk houden, zodat hij het fruit ook aan de buitenkant draagt. En zo hou je dan je bomen gezond, leeft hij lang en kun je lang genieten van het fruit dat hij geeft. Het is belangrijk dat vrijwilligers dat weten, want ja, ze zijn aan de slag, maar het moet natuurlijk wel goed zijn, hè? Zinvol zijn. Ja, ja, precies dat. Het moet op een goede manier gebeuren. En gelukkig is snoeien is altijd beter dan niet snoeien, ook als je het een beetje verkeerd doet. Dus wij raden mensen aan, ga ook vooral proberen. En als je er dan in het proberen achterkomt dat je graag wat meer kennis zou willen hebben, sluit je dan aan bij een cursus of een werkdag van ons. Dan nemen we je mee hoe je door zo'n boom heen kijkt en hoe je daarmee aan de gang gaat. Ja, daar plukt iedereen de vruchten. Daar plukt iedereen de vruchten van, precies. Met de juiste materialen en een goede cursus moet het dus lukken. Zometeen gaan we kijken op een plek waar heel wat vrijwilligers het geleerde in de praktijk brengen.